In Frencher is vanmorgen het Nijensoenencentrum De Hertog geopend. Verskate zwaargvliegers komen hier mijnoor onder één dak. Het had lang worden voordat het multifunctionele zwaargebouw er kwam. In 1998 waren de eerste peteren nog vierd. Maar door het stikken, wat er net genoeg hield en animo van wie. De laatste jaren de situatie liep was verroren. Wat in de tussentijd veranderde was dat er toch meer mensen naar een nieuwe huisvesting zochten. Dus de groep werd groter. Accolade, de woningbouwvereniging, die was bezig de Professorenwijk op te knappen. En de gemeente had nog een tankstation staan, hier het Esso-station. En daar wilden ze ook wel van af. Ja, en op dat moment kwamen eigenlijk 3 initiatieven bij elkaar. In het centrum zitten onder andere alle huisdokters van Frencher, een apotheek en verskate fysiotherapeuten. Het gebouw is rom opzet, maar een protteljocht. In het eerst springt met name de medicijnenrobot van de apotheek, de broekers stiegen Grutsko binnen. En het is natuurlijk ook een heel leuk gezicht, hè? De verlichting, de doosjes die naar beneden vallen. Daarom hebben we ook een mooie grote bank, dat de kinderen hier lekker op hun knieën kunnen zitten en naar kijken. En het is gewoon een leuke trekpleister. De meeste patiënten sjoggen de voordelen wol van de Hertog. Zij is troffenwijzen een stuk makkelijker. Maar daar ben ik minder positieve loden. Er zijn ook wel patiënten die zeggen van, goh, wat wordt het massaal? Het lijkt wel een polykliniek. Onze oude praktijk, dat was een hele knusse, gezellige praktijk. Ja, die wordt gemist en die missen wij ook nog wel.